De winter wil de komende tijd net echt terugzetten, maar echt tooibaar wordt het ik net. Dus houden we het op kwakkelend waar de komende tijd. En dat betekent dat er weer eens even sneeuw valt, dat er weer eens even wat tooibaar is, dat het weer eens even vriest. Wel, joen en vannacht. Nog altijd een lichte frost en dat vooral joen en vannacht staan er gewoon in de temperatuur op. Ik hoor het joen op temperaturen zomaar bij de 0 of plus in. Op de eiland min 2, min 3 graden op de meeste plekken in de provincie is dat lichte frost. Maar ik zei het al, de temperaturen erin op, want er komt meer bewolking en we hebben kans op het lichterrein, misschien wel ijzel, een waarschuwing van glijdens. De wind uit het westen waait en die is matig. Ja, krijgt 304. Dan moeten we daar. Wat is daar? Droeg waar, net helemaal. In de petite maandtijd, of eerst nog eens even wat lichter in het zuidelijke pad van de provincie. Verder is bewolking, maar dan breekt die zinnen er ik nog terug en dan komt die zinnen er ik nog terug. En dan hebben we de temperaturen om bij de 3 en 4 graden. En dan is het echt even tooibaar. Ja, de wind uit het westen en noordwesten waait zwak of matig. Op naar het vooruitzicht. Nee is daar. Een temperatuur om bij de 4 graden heen. Winterse buien, maar ruim, maar sneeuw, maar staan er gewoon meer en meer kans op sneeuw. En een stevige wind, krachtig uit het noorden, noordwesten waai. En dan op naar sneeuw, dan hebben we het over een waartype maar zo'n 2, 3 graden. Nu daar een paar sneeuwbuien, of wat sneeuw, of het sneeuwbuikjes. En in de nacht weer frost. En oer manjesprutsen, ik heb weer kans op sneeuw. In de nacht nog altijd een frost. En hoe daar 1 of 2 graden in de plus. We maken morgen maar weer even in het waarsje.